Koninklijke Visio. Deze beeldopname is ook goed te volgen als je alleen luistert. Welkom bij deze video van Koninklijke Visio. Mijn naam is Obbe Albers. In deze video gaan we in op de NS-app. De app van de NS waarmee je reizen kunt plannen. Waar je vertrektijden mee kunt bekijken, et cetera. Ja, dat zijn eigenlijk de twee, je kunt veel meer dingen met die app doen, maar dat zijn wel de twee dingen die we in deze video gaan behandelen. Voorheen was het zo dat de NS-app alleen maar reizen kon, dat je daar alleen reizen met de trein mee kon plannen. En tegenwoordig is het veel algemener en maak je eigenlijk gebruik van al het openbaar vervoer. Dus het kan best zijn dat je geadviseerd wordt om met de metro te gaan in plaats van met de trein, of een stuk met de metro of een stuk met de bus, et cetera. Dat zijn wel dingen die je ook uit kunt zetten. Dus als je bijvoorbeeld denkt van nou, ik ken die verbinding goed. Het kan best zijn dat het met de tram en de bus en de metro net wat sneller is. Maar ik blijf liever gewoon even in de trein zitten. Dan kun je ook die andere reisopties uitzetten. Dus dat je bijvoorbeeld alleen de trein in de planning ziet staan. NS. NS, welkom bij NS. Nou, dit is de NS-app. In de NS heb je verschillende tabbladen. Die ga ik even af. Die staan onderin in beeld. Het zijn er vijf. We beginnen. Reisplanner geselecteerd. Knop. Links onderaan, dat is ook degene die nu geselecteerd is. Dat spreekt hij ook uit. Reisplanner geselecteerd. Nou, dat is degene waarmee je dus reizen kunt plannen van A naar B. Daarnaast staan de vertrektijden. Dus als ik een stapje naar rechts ga. Vertrektijden. Knop. Nou, daar kun je dus zien, want die app kun je toestemming geven tot je locatie, dat die weet waar je bent. En dan zie je van de dichtstbijzijnde station hoe laat daar treinen vertrekken. Nou, dan gaan we nog eventjes een stapje naar rechts, naar het middelste tabblad. In de buurt, knop. In de buurt, bij het in de buurt tabblad heb je een soort kaart waar je kunt zien wat er allemaal in de buurt is. Van winkeltjes tot haltes, van OV, stations, etc. Dus dat is om te zien waar je de trein, de tram, etc. kunt pakken. Nou, ga ik nog een stapje naar rechts. Mijn reizen, knop. Nou, mijn reizen. Stel je voor dat je bijvoorbeeld een aantal keer per week een bepaalde rit maakt. Hè? Dus voor mij bijvoorbeeld van mijn werk naar mijn werk van Rotterdam naar Den Haag, Mariahoeven. Dan kun je daar die reizen toevoegen. Je kan ook de dagen dan toevoegen die je altijd reist. Scherm gedimd. En vervolgens kan je dan instellen dat je een melding krijgt als er iets op dat traject is. Dus stel je voor dat ik om 5 uur naar huis ga in mijn werk. Er is iets op dat traject aan de hand, waardoor de treinen niet rijden. Nou, dan kan ik bijvoorbeeld prima met de metro gaan. Nou, dan krijg ik dus een melding dat er iets is op het traject, dat er een vertraging is of een verstoring. En dan zou ik dus die keuze kunnen maken om dan met de metro te gaan. Dus dat kan handig zijn als je vaker op een bepaald traject reist. Dan hebben we nog een tabblad, dat is helemaal rechts onderin. Het laatste en vijfde tabblad. Meer knop. Nou, meer. Ik zal hem even openen. Mijn NS-knop. Nou, daar kun je dus inloggen. Hè, dus dat je eigen reizen terug kunt zien van wat je gereisd hebt. Dan kun je ook je tickets zien als je bijvoorbeeld online een ticket hebt gekocht, een kaartje. Je kan daar ook kaartjes kopen. Stel je voor dat je een keer de fiets mee wil nemen of een tandem in de trein. Scherm gedimd. Dan kun je hier een kaartje kopen voor een fietskaartje, et cetera. Meld overlast of agressie, knop. Nou, je kunt dus inderdaad ook meld overlast of agressie doen. Je kunt hulp vragen hier. Er zijn allerlei extra opties. Daar gaan we verder nu niet op in. Want ik ga naar het eerste tabblad en dat is de reisplanner. Reisplanner, knop. Reisplanner geselecteerd. Nou, de reisplanner is geselecteerd. Boven in beeld staat het vertrekstation en daaronder het doel van de reis. In dit geval Den Haag-Mariahoeven naar Rotterdam Centraal. Nou, ik ga even daar wat in veranderen. Dus bijvoorbeeld scherm gedimd. Naar Amsterdam ga.
begin ik boven in beeld. Waar begint je reis? Den Haag, Maria Hoeva, knop. Nou, dat is ook waar ik nu ben. Dus als ik nu dat open... Waar begint je reis? Waar begint je reis? Dan, zoekveld. Dan staan er een aantal dingen in beeld. Dat is het adres. Nou, dat klopt helemaal. Ik ben nu bij Visio in Den Haag, de Bornewijklaan 3. Dus als ik één stapje naar beneden ga... Annuleer, knop. Dichtstbijzijnde locatie. Bornewijklaan 3, Schravenhagen, knop. Ja, nou, dat klopt helemaal. En daaronder staan de stations die hier in de buurt zijn. Dus ga ik eventjes naartoe. Station Den Haag, Maria Hoeva, knop. En daarnaast nog Den één. Den Haag, Laan Veenooi, knop. Voorburg, knop. Dus dat zijn de stations in de buurt, in volgorde van nabijheid. Dus Mariahoeve is het meest dichtbij hier. Dat is een paar honderd meter. Nou, die ga ik even kiezen. Den Haag, Laan Veenop. Den Haag, Mariahoeve, knop. Welkom bij NS. Nou, dan ga ik eventjes een ander eindadres invoeren of een ander station. Waar begint je reis? Den Haag, Mariahoeve, knop. Dus ik ga nu naar... Waar wil je naartoe? Rotterdam Centraal, knop. Nou, waar ben je naartoe? Rotterdam Centraal, die ga ik even aanpassen. Dus ik open deze. Waar wil je naartoe? Zoekveld. Nu sta ik in het zoekveld en dan kan ik daar gaan typen. Dan moet ik hem even activeren. Of ik kan een eerder gekozen station kiezen. Die staan onder in beeld. Nou, ik ga nu even iets in Scherm typen. Gedimd. Dus ik activeer het zoekveld. Invoegpunt zoekveld. Bewerkbaar. Nou, ik ga hier even Amsterdam intypen, of in ieder geval de eerste letters. A, A, M, M, S, S, T, T, E, E, R, R. Nou, nu staan er alweer allemaal dingen in beeld. Ik heb nu Amster getypt en ik druk op de zoekknop op het toetsenbord. Die activeer ik. En dan kan ik hier door de zoekresultaten... Amsterdam Centraal Station. Nou, ik kies even Amsterdam Centraal. Welkom bij NS. Nou, de focus gaat steeds weer helemaal naar boven. Dat is niet heel handig, maar dat doet hij wel. Dus je moet dan steeds weer verder naar beneden. Maar dan kan je wel even controleren of het nu klopt. Dus ik ga weer verder naar beneden. Waar begint je reis? Den Haag, Mariahoeve, knop. Waar wil je naartoe? Amsterdam Centraal, knop. Wissel, vertrek en aankomst, knop. Nou, die knop kan handig zijn voor de terugreizen. Dus als ik bijvoorbeeld in Amsterdam ben en ik zou terug moeten naar Den Haag, Mariahoeve, dan kan ik het vertrek en het station waar ik naartoe wil, kan ik omdraaien hier. Ik ga even verder naar beneden. Vertrek, nu, knop. Nou, standaard staat het op nu, maar je kunt het wijzigen. Dus je kan hier een datum kiezen en een tijd. Ik laat hem nu even zo staan. En daarnaast staan de reismogelijkheden. 4 geselecteerd. Knop. Daarnaast staan de reismogelijkheden. De tekst op de knop geeft aan reisopties. Maar de naam die ze de knop hebben gegeven is reismogelijkheden. Dat is een beetje verwarrend. Hier kun je bepaalde reismogelijkheden uitzetten. Scherm gedimd. Dus ik zal hem even aan. Totaal 7 plat reismogelijkheden. 4 geselecteerd. Ik zal knop hem even openen. Reismogelijkheden. Annuleer. Knop. En ik kan hier kiezen welke ik wel en niet wil gebruiken. Nou, ik ga een stukje naar beneden. Reis bewaar. Modaliteit openbaar. Kies mini trein. Bus. Tram. Bus. Metro. Metro. Ja, wat niet zo handig is, je kunt hier kiezen welke aan- en uitstaan, maar als je de voice-over aan hebt staan, hoor je geen verschil. Dus dat maakt het een beetje onhandig. Standaard staan deze gewoon allemaal aan. Ik had alleen de trein aanstaan hier. Tram. Bus. Tram. Veerboot. Trein. Veerboot. Als ik nu bijvoorbeeld staat veerboot geselecteerd, die staat aan. Als ik nu dubbel tik, gaat die uit. Trein. Maar dan maakt hij precies... Veerboot. Dan maakt hij precies hetzelfde geluid als je hem aan of uitzet. Dus je kunt niet horen welk vervoermiddel aan of uitstaat. Dus dat is niet heel erg toegankelijk. Ik laat hem eventjes zo staan. Ik zal dit bewaren. Bewaar, knop. Rechtsbovenaan zit die knop.
Welkom bij NS. Nou, hij gaat weer, de focus gaat weer helemaal naar boven helaas. Niet naar het laatst gekozen item waar je uitkomt. Nou, dan gaan we eventjes de reis plannen. Dus ik ga nu een keer of vijf van links naar rechts vegen. Waar wil je wissel, vertrek, reis, plan je reis, knop. Tot je bij plan je reis bent. En als ik nu deze selecteer. Waar begint je reis? Den Haag, Maria Hoeva, knop. Nou, dan hoor ik weer waar begint je reis. Dat is waar de focus is, helemaal bovenaan. En onderaan staan de reismogelijkheden. Daar gaan we even naartoe. Dan moet je ook weer een stuk of vijf keer, zes keer naar van links naar rechts vegen. Scherm gedimd. Voice-over gebruikt. Waar wil je wissel, modat, vertrek, reis eerder? Van 13, 58 tot 14, 51, 53 minuten. Gemiddelde drukte in de trein. Sprinter, Intercity direct. Ja, dus hij spreekt hier uit hoe laat hij gaat, hoe laat je aankomt, hoe lang je erover doet, hoe vaak je moet overstappen. Dus in dit geval zijn het drie verschillende treinen die je moet hebben. Je begint met de Sprinter. Scherm gedimd. Dan ga je door naar de Intercity en dan de Intercity direct. Nee, dat betekent ook dat je er extra voor moet betalen. Dus dat is ook iets om rekening mee te houden. Dat spreekt hij dan weer niet uit. Nou ja, stel je voor dat je er een kiest. Je kan hier doorheen lopen van boven naar beneden en van beneden naar boven. Stel je voor dat ik dan bijvoorbeeld deze kies. Scherm gedimd. Van 13, achter. Reis opslaan, knop. Nou, en dan kan ik hier, heb ik hier een heleboel opties. Daar gaan we nu even niet naar kijken. Maar ik zie hier in beeld de reis en ook de perrons daarbij. Dus daar ga ik eventjes naartoe. Reis meer van vertrekt om 13:58 van Den Haag Maria Hoever, spoor 4. Toont stationsinformatie. Nou, dan ga ik nog een stapje verder. NS sprint richting Haarlem 2 tussenstops. Aankomst op Leiden Centraal om 14:11 op spoor 4A. Vertrekt om 14:20 op spoor 5B. Linkerzijde uitstappen. 9 minuten over staptijd. Toont stationsinformatie. Ja, dan ga ik weer verder. NS Intercity richting Amsterdam Centraal 3 tussenstops. Aankomst om 14:55 op Amsterdam Centraal. Spoor 2A. Toont stationsinformatie. Nou, dus dit is in principe hoe je een reis kunt plannen. Ik ga even een stapje terug. Helemaal linksboven in de hoek. Terugknop. Terugknop. Stel je nou voor dat je niet vandaag nu direct die reis gaat maken, maar je gaat naar een kennis of bekende of wat dan ook, naar een afspraak in een andere stad. En dat is bijvoorbeeld aanstaande vrijdag. En je wil weten hoe laat je de trein moet hebben dan om op tijd te zijn. Scherm gedimd. Ja, dan kun je, waar staat nu, kun je aanpassen. Van dert vertrek, nu, knop. Dus die ga ik even klik op, vertrek. Annuleren, knop. Die ga ik even openen en dan kan ik daar de dag van de week en de tijd kiezen. Dus ik ga eventjes van links naar rechts. Geselecteerd, aankomst, knop. 2 van 2, zet huidige tijd, knop. Vandaag, kies rondedeel, aanpasbaar. Nou, dat veeg omhoog of omlaag met één vinger om de waarde aan te passen. Dan zijn we nu bij de dag. Nou, dan gaan we eventjes naar vrijdag. Dan veeg je van onder naar boven. WO, 19 jul. Do, 20 jul. Hij zegt do, 20 jul. Dat moet zijn donderdag 20 juli. Nou, ik ga nog een keer van onder naar boven vegen. VR, 21 jul. En dit is vrijdag 21 juli. We hebben de datum gekozen. Dan gaan we eventjes naar de tijd. Dus dan veeg ik weer van links naar rechts. 14 uur, geselecteerd. Kies rondedeel, aanpasbaar. 14 van 24. Veeg omhoog of omlaag met één vinger om de waarde aan te passen. Ja, en ook hier geldt weer, hij spreekt het ook uit, dat je dus door van boven naar beneden en van beneden naar boven met daarmee veeg, kun je de tijd aanpassen. Dus ik ga bijvoorbeeld nu even 15 uur, 15 van 24, geselecteerd. Ja, ik maak er 16 van. 16 uur, 16 van 24, geselecteerd. En ik ga nog even de minuten doen. Dus ik ga van links naar rechts.
4 minuten. Geselecteerd. Kies rondedeel aanpasbaar. 65. Veeg omhoog of omlaag met 1 vinger om de waarde aan te passen. Ja, nou, die zet ik even op 0. 3 minuten. 2 minuten. 1 minuut. 0 minuten. 1 van 60. Geselecteerd. Nou, in principe is die klaar. Nou, soms heb je ook nog wel eens dat je dan... nu staat hij op vertrektijd standaard, maar je kunt hem ook zeggen op aankomst. Dus dat kan handig zijn als je denkt, nou, ik heb om 4 uur die afspraak. Of ik moet om 4 uur op station zijn om op tijd bij mijn afspraak te zijn. Als ik nu van links naar rechts veeg... 16 uur, VR. Zet huidige tijd, knop. Aankomst, knop. 2 van 2... Nou, dan kom ik bij aankomst en dan zou ik hier dus kunnen kiezen dat ik om 4 uur wil aankomen aanstaande vrijdag voor Amsterdam Centraal. Dus als ik nu deze selecteer. Geselecteerd, aankomst 2 van 2. Is de aankomsttijd 4 uur. Nou, ik ga eventjes helemaal naar beneden toe, naar de knop toepassen. Zet 0 min toepassen, knop. En ik bevestig mijn keuze. Toepassen. Vorige, terugknop. Nou, dan ziet het scherm er verder hetzelfde uit als in het eerste deel van de video waarin we de reis hadden gemaakt van vandaag tot nu. Dus als je nu gewoon naar beneden scrollt eigenlijk, dus met voice-over aan door te vegen van het scherm gedimd, kom je bij de reizen die dan geschikt zijn voor aanstaande vrijdag om op tijd daar te zijn. Nou, dan de volgende stap. Tweede tabblad, dat zijn de vertrektijden. Kan ook nog wel even handig zijn. Vertrektijden, knop. Ik selecteer deze even. Vertrektijden. Den Haag, Maria Hoeve, tekstveld. Hij ziet waar je bent, dus hij ziet dat we in Den Haag, Maria Hoeve, het dichtstbijzijnde station is. En dan kunnen we ook weer naar beneden scrollen over deze pagina. Door van links naar rechts te vegen en dan komen de treinen voorbij. Voorzienkaart, vertrek 1 stop 14, 15 Hoorn-Kersenboog, het via Leidenzee, Schiphol Airport, Sloterdijk, Zaandamspoor. Ja, dus dit is de eerste trein die gaat. Die gaat over 5 minuten vanaf het station hier. En de andere treinen die daarop volgen, die staan hieronder. Nou, het kan handig zijn als je gewoon weet van ik moet die of die richting op. Ik heb geen zin om een hele reis te plannen, maar dat je even kan zien wat dan de eerste trein is die je moet hebben. Nou, dit is even de basis van de app. Er zijn nog meer mogelijkheden, maar ik denk dat dit voor de meeste mensen genoeg informatie is. Als er nog vragen zijn, dan kan dat altijd via de Visio helpdesk. Vond je deze informatie nuttig? Kijk dan eens op kennisportaal.visio.org voor meer artikelen, instructies en podcasts. Heb je een vraag? Stuur dan een mail naar kennisportaal@visio.org of bel naar 088 585 5666. Wil je meer weten over de dienstverlening van Koninklijke Visio? Ga dan naar www.visio.org. Koninklijke Visio, expertisecentrum voor slechtziende en blinde mensen.